Goedendag, welkom bij weer een nieuwe vlog. Wat leuk dat u er weer bent, dat u weer gezellig met ons meekijkt. De trouwe volgers hebben gezien dat we op een gegeven moment wat dingen hebben geplant in een klein plantenkastje. En daar is het een en ander uitgekomen, dat gaan we nu zien. Dat zijn dus flinke kleppers van zonnebloemen aan het worden, tenminste twee daarvan. Ze moeten echt overgepoot en daarachter staan iets van groenten, maar we weten niet exact wat. We vermoeden spessiebonen. Bij nader inzien hoor ik dat we vermoeden dat het erwten zijn. Maar die moeten er echt uit, die zonnebloemen, want anders tillen ze dadelijk samen het dekseltje van het plantenkastje op. Tja, hoe gaan we dit aanpakken? Ik denk eerst potgrond in de potjes. Is misschien wel een goed idee, of niet? Ja. Zo, ik weet niet waar die bordjes naartoe gaan, maar Oké, eens kijken of je ze los krijgt. Ik denk dat we heel hoop zaakjes gaan verliezen, want er is veel meer om te overpotten. Zo. Ik ben bang dat we dat niet gaan overleven, schat. We zijn veel te laat ermee. Dat we dat niet gaan overleven? Dat deze het niet gaan overleven. Veel te laat met overplanten. Ja, nou, dat is dan een goede les in ieder geval misschien, hè? Toch? Ja. We gaan het zien. Dat is als steun zeker. Ja. Ja. Ik hoop het. Zat dat nou aan het kiemen, dat heb ik dus niet per ongeluk gegooid. Oh nee, dat zit hier nog in. Dat kan nog een beetje redden, denk ik. Oh, die was ook niet. Nee, er wil nog niks uitkomen, hè? Hmm. Dit was een zaadje, maar die heb ik niet gedaan. Oké. Okay. Nou, hier zit ook nog een... Deze begon wel. Maar er zit wel iets te groeien. Hmm. Ik hoop dat dit nog doet. Deze plantjes moet ik wel aandrukken, want anders vallen ze om. Hmm. Het water loopt er toch doorheen, ook al is het aangedrukt. Ik heb alleen een beetje heel dicht bij de rand gezet. Nee, ja, het is niet anders. Zo, dat is een stuk beter dan in dat kleine bakje. Bedankt weer voor het kijken, het delen, de
duimpjes. En natuurlijk het gratis abonneren. En een leuke comment is ook altijd leuk. Bedankt. Doei doei.